welkom bij de Horta met Jan en welkom hier in het epicentrum van de Muntel-IT hier. Op het jaarlijkse wijk- en buurtfeest hier op de Muntel op het Taxandriaplein. Voor de mensen van, waar sta ik nou? Eigenlijk bijna net in een zandbak, maar het is hier hartstikke druk. Het is natuurlijk schitterend weer, even net iets anders dan afgelopen week. En nou, het is gewoon zwart van de mens eigenlijk. Hè? Kraampjes, sport, hoop water. Het is natuurlijk schitterend weer. En we gaan eens gezellig rondlopen. Maar we hebben eerst nog wat post af te handelen, Hakim. Want we hebben wat brieven gekregen van mensen die zeggen, waarom moet jouw cameraman iedere keer in beeld zijn? En we hebben het natuurlijk al eerder gezien, hè. Maar nou hebben we van de week nog iets gezien. En wat was daar op dat podium, Hakim? Ja. Hè? Even dichterbij. Wat bedoel je? Je staat toch op het podium daar te rappen? Ja, klopt, ja. Ja. Nou, dat is genoeg eigenlijk voor vandaag. Ja, vind het eigenlijk wel. We gaan rondlopen, want er komt weer geen verstandig woord uit vandaag. Maar het is gewoon een kwestie van naar boven klimmen en naar beneden gaan. Kwestie van naar boven klimmen en dan gewoon heel hard naar beneden glijden. Het is, ze hebben geen last van het koude water. Nee, het water is heel koud. Maar die kinderen die maken zich nergens zorgen om volgens mij. En wat zit er voor een goedje in? Want echt helder ziet het er niet uit. Nee, het is niet meer zo helder, nee, het water. We hebben er groene zeep op gedaan, zodat ze nog harder naar beneden kunnen glijden. Maar groen is het ook niet. Nee, het is een beetje blauw uitgeslagen, het water. Het is er niet zo dat ze vanavond allemaal licht geven, hè? Nee, dat hoop ik niet. Maar het is wel lekker druk hier, hè? Ja, ja, hier is het altijd druk. Ook met alle sportactiviteiten, hier is het altijd druk op het plein. Ja. Maar je hebt hem zelf niet uitgeprobeerd, zie ik. Nog niet. Nog niet. Ik denk dat ik wacht tot het einde van de dag. Anders loopt de hele dag met natte kleren. Nou, niet droog, denk ik. Ik denk dat ik het niet droog hou vandaag. Ik denk het ook niet. Elle était douce, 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 avec un teint laiteux de rousse, toujours vêtue de rose mousse, si douce qui mousse. Elle était belle, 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 les hommes se ruinaient pour elle. Ils se battaient, hurlaient d'amour, mais elle souriait toujours. Elle était si douce et si belle, avec des gestes délicieux, cet ange descendu des cieux, dilapidé l'une après l'une, les plus fabuleuses fortunes. Riche Manya Maharaja marchait en file sur ses pas, malgré cette meute à ses trousses, Paris donnait qui rien n'est mousse. Elle était douce, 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 toujours vêtue de rose mousse, des mains qui jamais ne repoussent, si douce, si douce. Elle était belle, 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 et les femmes pourtant cruelles
s'est laissé prendre sans détour à ses yeux doux comme velours. Elle était si douce et si belle. Et puis un jour dans le journal, on lut un fait divers banal. Son éternel sourire aux lèvres, toujours sans colère et sans fièvre. Sans savoir pourquoi ni comment, elle avait tué son amant. Tué gentiment et sans secousse, de sa petite main si douce. Elle était douce, douce, douce. Les roussins la voyant si rousse, la manipulèrent en douce, en douce. Les juges la jugèrent belle, les jurés jurèrent par elle. Ce qui fait que tout simplement, sans avocat ni boniment, on la quitta bien gentiment, elle eut même des compliments. Elle était si douce, si belle. Ik ben van de Hobbel. Wat doet de Hobbel hier? Wat doet de Hobbel hier? Wij organiseren een wijkfeest ieder jaar. En dit is de 10e editie. En dan hebben we altijd een rommelmarkt en allerlei activiteiten voor jong en oud. En dat bieden wij zeg maar de mensen aan. Je zegt allerlei activiteiten naast de rommelmarkt. Wat ja, zowel dit jaar? We hebben, hier zie je dat kinderen een vlaggetje kunnen maken die we hangen aan een grote vlaggenlijn. Dat is zeg maar onze Taxandria vlag. Vlaggenparade. Precies. Kinderen zijn daar bezig met speksteenveilen. Met wat? Speksteenveilen. Speksteenveilen, ken je zeker niet, hè? Dat is zachtst, jawel. Zie, hij weet alles. Ja, hij knikt. Daar heb je een bepaalde, dat is iemand uit de wijk, die heeft zelf spelelementen ontwikkeld. En dit probeert hij eigenlijk hier uit. En volgens mij is dat heel erg succesvol, zeker voor de allerkleinste. Ze kunnen het aan elkaar klikken en ze kunnen doorheen, eronder, door, erbovenop. We hebben uiteraard weer onze topper, de waterglijbaan. En daar chasen ze vanaf en dat vinden die gasten echt heerlijk. Daar hebben we schmink, haarvlechten, nagels versieren. We hebben iemand uit de wijk die is bezig met elektrische auto's, een soort deelauto's. Zweefmolen, zag ik. Ja, achterin zweefmolen nog een kermisattractietje. Elektrisch autootje. Oh ja, ik ben aan de achter nog niet helemaal geweest. Dan heb je bij de buurt stoeptegel, mozaïeken. En voor de rest aangevuld met een rommelmarkt. En, nou komen natuurlijk, Hakim was wel later vandaag wakker, maar vanmorgen om 12 uur heeft Bart Eigenman, de wethouder, het geopend. Ja, dat is wel leuk dat hij ieder jaar, dus hij heeft het dit jaar ook al voor de 10e keer eigenlijk gedaan. En die opent het altijd. Geeft hij ook nog wat aan jullie? Nou, geeft hij wat? Nou, zijn enthousiasme, zeg maar. Maar ik bedoel meer de portemonnee? Nou ja, we vragen altijd bewonersinitiatiefgelden aan, de BIG-gelden. Ja. En dat krijgen wij inderdaad ieder jaar weer toegekend. Dus wat dat dan gaat, krijgen we inderdaad van de gemeente wel geld. Eenmalige subsidie. Voor de rest krijgt de Hobbel niets. Dus waar komt de rest van het geld dan vandaan? Want misschien andere wijken zijn jaloers op hoe gezellig jullie dit organiseren. En vragen zich af, hoe moeten wij dat nou in onze wijk doen? Nou ja, we hebben dus behalve de Hobbel, dat is de speluitlenen, waar kinderen gratis lid van kunnen zijn en waar ze buitenspeelgoed kunnen lenen. Hebben we een fietsenstalling. Er zijn natuurlijk heel veel bovenwoningen hier in de wijk. En mensen die kunnen daar hun fietsen stallen tegen betaling. Dus daar halen we onze inkomsten uit. Plus we hebben ieder jaar een machtigingactie waarbij we langs de deuren gaan om geld op te halen eigenlijk om de Hobbel weer een jaartje te kunnen laten draaien. Dat is toereikend. Ja. En de weerman zorgt voor goed weer vandaag. Nou, exact. Dat is een zegen, hè? Dat is een zegen. Dat kan je wel zeggen. Dat had niet 5 dagen terug moeten zijn, hè? Nee, hè? Dat was wel schoongewaaid. Was het ook niet doorgegaan. Nee, dus dat is wel heerlijk. So many times I've let you down. So many times I've played around. I tell you now that they don't mean a thing. Every place I'll go, I'll think of you. Every song I'll sing for you. When I get back, I'll bring your wedding ring. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'd never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go.
one more time. Let me kiss you one more time. Let me hold you, then I'll be gone. Yes, I'll be on my way. And think about the times to come when I won't have to leave alone. About the time that I don't have to say. Please kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'd never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. I hate to go. Alsjeblieft. Wanneer beginnen jullie nu weer voor, zeg maar aan tafel zitten van wat doen we het 11e jaar? Hoe lang ben je zeg maar met de organisatie van deze dag? Ik doe het al 10 jaar samen met een collega vrijwilligster die nou even weg is. Dus je weet ook wel een beetje hoe je de boel moet aanpakken. Maar we beginnen zo rond februari, maart gaan we voor het eerst rond de tafel en gaan we kijken oké, wat gaan we dit jaar doen en een beetje de contacten leggen met de mensen die iets willen doen. Heb je nog wensen? Dat je zegt van nou, we hebben nou 10 jaar gedaan. Als nou aan het 11e jaar zou ik best nog wel eens een nieuw plusje erin willen brengen. Ja, en dat klinkt misschien heel raar, want ik doe dit 10 jaar. En mijn collega vrijwilliger ook. En wat wij heel erg graag willen is dit overdragen. Aan andere mensen die dit op zich willen nemen. Om toch weer een beetje een frisse wind doorheen te laten waaien. Het is onwijs leuk om te doen. Maar goed, ik denk dat het gewoon goed is als dat een keertje door anderen ook wordt georganiseerd. Dus wij zijn heel hard op zoek naar mensen die het bestuur willen versterken en dit willen doen. Als dit nu iemand uit de wijk kijkt, die is misschien vandaag hier wel geweest, maar ziet het nu op tv en denkt, nou, ik denk dat wij eens moeten gaan praten. Ja. Hoe komt hij dan in contact? Dan kun je het best even kijken op onze website www.dehobbel.nl. En daar staat precies in wie je moet hebben om dit aan te geven. Ja. En wat we eigenlijk willen doen is een keer gewoon vrijblijvend ook een informatiebijeenkomst te organiseren. Wat houdt het nou in, bestuurslid van de Hobbel? Wat doe je zoals onder andere dit wijkfeest mede organiseren. En, het is ook gewoon leuk, hè? Het is ontzettend leuk, ja. Ja, daarom doe ik het al tien jaar. Maar kijk, en dan krijg ik een hele natte zoon tegen mij aan. Goed zo. En nee, het is heel erg leuk. Dus ik zou alleen zeggen, kom gewoon langs, vraag het. En wij dragen graag het stokje over. Oké, succes met de werving. Dankjewel. Ik denk, hoe kom ik hier nog uit? Wow. Als je haar maar goed. Je zit wel hard aan je haar te trekken, is het niet? Ja. Doet zeer? Ja. Ja, doet heel veel pijn? Nee, niet heel veel, maar een beetje. Ben je nou al klaar? Ja. En hoeveel maanden moet dit nou blijven zitten? Geen idee. Nee? Nee. Mag je het wel gewoon wassen? Heb je dat gevraagd? Kan ze het gewoon wassen? Ze kan het gewoon wassen, ja. En hoeveel maanden blijft dit zitten? Nou, een week of 5. Een week of 5? Lang genoeg. Lang genoeg. Knipt het gewoon door. Ja. Maar vandaag nog niet, hè? Nee. Hey, succes. Opschuiven, de volgende is. Het is wel productiewerk hier, hè? Ja, dat klopt, ja. Vanaf 11:45 ben ik al bezig. De hoeveelste is dit nu al? Nee, ik heb ze niet geteld. Wat mogen ze aangeven? Ze mogen gewoon 1 gekleurde vlecht. Oh, wat voor kleur gaat het worden? Groen. Groen. Groen eruit. Oh, dat is wel een hele lange, is dat niet? Ja. En welke kleur ga jij daar pakken? Groen. En jij? Rood. Rood? Dat had ik niet verwacht bij jou. Ook rood. Ook rood? Ik wil ook rood. Ook rood? Ook rood. En wat voor kleur wil jij? Nee, ik ben de oppas. U bent de oppas? Ja, van deze... Ja. Van allemaal?
ja, jouw moeder en ja. Dat is ook een leuke zondagbesteding. Ja, we staan hier lekker in de rijen, jongens. Gezellig. Ja. Mogen jongens dit niet? Nee. Waarom niet? Omdat, en dat kan ook niet, want ze hebben stekels. Nee, dat klopt wel. Jongens hebben stekeltjes, dat kan dan niet. Dat hoeft niet per se. Wat dan? Zijn er ook jongens met lang haar? Ja. Bij Maud Scouting zit er iemand met zo'n lang haar. Ja joh. En hoe heet hij? Herman. Dat zou hij leuk vinden. Hé? Die Herman. Nee joh, staat gewoon de plant uit de gemeentetuin te verkopen hier. Volgens mij. Wie is hier de kweker? Komt u maar, alles hier voor de prijzen! Is de kweker? Ja. Even een vraag. Komt dit nou gewoon uit de gemeentetuin? Vragen. Ja, zeker weten, ja. Dan klim op. Volkstuin. Een volkstuin, uw eigen tuin? Paprika, ja. Ja, dat is maar de vraag of er een paprika aan komt te hangen, hè? Dat weet ik wel zeker. Het kan net zo goed blinde dovenetel zijn met een bordje paprika. Groeigarantie. Ja. Echt waar. Ik zweer het je. Ja, gaat het nog paprika's worden? Echt waar. En klim op. Maar je hebt een hele diverse kraam, want je hebt ook een schommel, zie je? Alles. Alles wat vriendinnen van mijn dochter en... Die verkopt erbij? Enzovoorts allemaal. Is ook te koop. Ook te koop. Daar was u zelf ook van op de hoogte? Nou, ik hoor het zojuist. Ik sta versteld. Ja, je behoort tot het assortiment van de kraan. Ja, dat blijkt. Ik hoor het. Alles heeft zijn prijs vandaag. Ja. Wilde gaan maar niet kopen, Jan. Hoeveel? Ja, hier. Onze onderhandelaar. Nou, kijk uit hoor, dit zijn spellen. Ja, ik denk dat ik onbetaalbaar ben. Ben je wel eens op een bazaar geweest? Ja, daar ben ik wel eens geweest, ja. Dus dan ga je aan de andere kant. Ah, ja, nou, dat is echt genoeg. Maar, hoeveel kamelen? Nee. Nou, of doe je... Vrouwen zijn onbetaalbaar. Kijk. Dat zei ik al, onbetaalbaar, hè? Ja, dat moet hij wel. Ja. De laatste keer dat hij dat niet deed, liep hij in de Mitella. Ik denk dat het ook een vrouw is. Loopt het een beetje? Ja, je ziet het. Nou, het staat er vrij stil. Nu even wel, ja. We zijn natuurlijk allemaal bang van de camera, hè. Ik bedoel... Meen je het? Ja, ik denk het wel, ja. Nou, wij dachten juist dat Hakim zo'n aantrekkende werking had. Oh, nou eigenlijk wel, ja, moet ik zeggen. Helemaal goed, Hakim. Ja, nee hoor, het is heel gezellig en veel mensen, veel verschillende soorten mensen. Het is echt heel leuk. En ja, het is mooi weer en zo. Dus gaat helemaal goed. Je hebt ook een kleurige tent. Ja, heel, ja. Het kraampje staat er gezellig bij. Spullen uit Tibet, zelf geïmporteerd. En, nou ja, u importeert het allemaal zelf? Ja, ja, tenminste mijn vriendin moet ik zeggen. Ja, ja. Ja, heel kleurig en dat spreekt heel veel mensen aan. Ja, ja, het ziet er gezellig, nodigt uit eigenlijk. Dus ik zou zeggen, misschien nog een leuk armbandje voor je vrouw, vriendin, partner. Ja, mocht ze willen, hè? Oh ja, ja, misschien wel. Ja, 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 ja. Net een extra, gek op alles wat blinkt. Ja, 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 ja. Ja, de meeste mensen zijn ook wel zo. Hè. Ja, ja. Nee, het gaat heel, heel gezellig zo. Dus, succes vandaag met handel. Oké, dankjewel. Al het speelgoed gaat eruit? Dat gaat er allemaal uit, ja. Hoe komt het? Ja, daar speelt ze niet meer mee. Weet ze het ook dat het verkocht wordt? Ja, want dan mag zij dan weer iets anders van kopen. De opbrengst gaat naar Dochterlief? Daar gaat naar Dochterlief, ja. Hé, hey, hoe is het hier? Ja, hartstikke goed. Het gaat heel goed met de verkoop. Is het ook gezellig? Merk je dat de mensen het ook gezellig vinden? Ja, volgens mij wel, ja. Maar het is nou wel minder druk als andere jaren, volgens mij. Hoe komt het? Misschien de stad open of... Er is van alles te doen. Het is een van de laatste weken dat het vol is met evenementen. Ja. Dus dat is jammer dan, hè. Misschien komen ze later, hè? Jullie staan hier nog tot 5 uur. Ik wil overal vanaf, dus... Ik denk dat je moet roepen. Ja? Nou, roep ze. Wie is hier de kraamvrouw? Doe wij mij een beetje helpen. Ja, maar ik denk als ze dit zien, dan is het al voorbij. Zou het? Ja, wij zenden het pas vanaf morgen uit. Oh, maar dan heb ik weer pech. Ja, dan kunnen ze, kunnen ze thuis op komen halen. Ja, dus je zult hier echt heel hard moeten roepen. Ja. Kom hierheen. En anders kunnen ze, als ze nou hier iets in de kraam zien, thuis inderdaad, kunnen ze een mailtje sturen? Ze kunnen een mailtje sturen. Het e-mailadres komt al even voorbij, ja, daar redden we meer. Onbegrijpelijk. Succes. Dankjewel, jullie ook.
Zullen we hem even opschrijven dan? Geweldig, hè? Ja, dat is goed. Hakim, moet even de... Zitten we een beetje de handel te stimuleren, wordt het niet gewaardeerd. Nee, dat klopt niet. Nee, dat is toch wel heel vreemd. Dan kom je een keertje in beeld, dan moet je er ook in blijven. Zien we eindelijk een goed lopende kraam? Want hoe komt u aan die spullen? Ja, bij die mevrouw. Heeft u die bij die mevrouw gehad? Daar geloof ik helemaal niks van. Ja. Is er wel een beetje een leuke spullen, want er komen wel een hoop mensen nou, op af. Ik zal er wel vertellen. Ik heb voor mijn dochter een hele haremuitrusting gekocht. Zou ik hem eens even laten kijken? Ja, laat eens even allemaal zien weggehaald. Kijk eens, Jan. Kijk eens eventjes, Jan. Kijk eens even hier. We hebben allemaal gekocht. Kijk eens even. Oh. Maar dan moet er wel een cursus bij, denk ik. Ja, jawel, jawel. Dat maakt niet uit. Is dat niet leuk? Ja, dat wordt het. Hoe oud is ze? Nou, mag ik geen fouten maken, hè? 37. Nou, dat gaat leuk worden. Of niet al? Ja. Is ze goedkoop? Ja, dat is wel goedkoop. Is ze wel goedkoop? Ja, ja. En heeft ze een beetje goede spullen? Ja, dat is wel goede spullen. Ja? Ja, ja. Maar het kan nog lager, denk ik, met de prijs. Hè? Daar kan nog wel iets van af, hè? Ja. Het kan lager, hoor, mevrouw. Nou, er kon nog iets van de prijs af, mevrouw. Daar stonden we even op te wachten. Nee, maar ze nemen het zo mee, hè? Onderhandelingstechniek. Ze nemen het zo mee, dus ik moet heel erg uitkijken. Kijk. Als cadeautje inpakken. Alsjeblieft, hoor. En toch als cadeautje inpakken, hè? Ja. Ja, als cadeautje inpakken. Allemaal apart. Alles apart. Wilt u helemaal alles afzetten? Zo is dat. Heb je een tasje, Betsy? Nou, er ligt genoeg tussen. Ja, allemaal. Ja. Okay. Is dat voor diezelfde van 37? Nee. Oh, wat wou ik net zeggen? Er zit een klein verschil tussen het setje wat u nu heeft en wat u... Ja, dat klopt. Nee, dat klopt niet. Dat is liever de moeder. Heel divers. Het is vandaag zondag 3 juli. De tweede etappe van de Tour de France zit ergens ter hoogte van links onderin bij Parijs. Oh, je gaat daar even in de gaten zien. Maar waar is het misgegaan? We hebben volgens mij verkeerd afgeslagen, of niet? Ja, hier. Ja, hier wel eigenlijk. Ja, zeker. Ja. Maar het is wel gezelliger hier, of niet? Ja, zeker hoor. Hartstikke. Ja, zeker. Hé, hey, maar waar is de fiets? Hij staat daar. Dus je bent hier echt gewoon even... Ja, je denkt, het is goed. Ik woon hier, hè. En zodoende. Even een rondje fietsen en nou een rondje lopen. Ja, en dadelijk hoor. Ik dadelijk even kijken. Hey, veel plezier. Ja, ik ga zelf, hè. U onderhandelt niet. En waarom? Koop er twee. Ik koop er toch twee, ja. Ja, dan moeten ze zeggen, nou, dat kent ze wel iets minder. Koop er twee. Ik koop er twee. Ken wel iets van de prijs af. Nee, er is niet veel bij. Niks niet.
Is het van de vrachtwagen gevallen? Nee. Want het ziet er allemaal zo nieuw uit. Ja, dat is wel nieuw. Het is hier niet bijna van de vrachtwagen gevallen. Het zit allemaal nieuw in de verpakking, zie je? Ja, dat is zo netjes. Daarom koop ik er ook voor 50 cent. 50 cent. En wat heeft dan? Twee kammen en een lijstje. Een lijstje had ik al, ook aan die kant voor 50 cent. Dus een beetje alles voor 50 cent? Ja, dat is leuk. Alles van de winkelwagentjes opbrengst. Even verzilveren hier. Alles nieuw, hier niet. Alles ingepakt. Alles ingepakt. Heel veilig. Volgens mij hebben ze een sealapparaat. Oh, dat kan ook. Hey, succes. Hoi. Hoi. Alles goed? Ja. Wat heb je allemaal al gedaan vandaag? Spulletjes gekocht, gespeeld en in het rij mogen gezeten en bij mijn motors. Heb je op een motor gezeten? Ja, kom gratis. En ben je ook in het zwembad al geweest? Nee. Nog niet? Nee, want ik heb mijn bikini niet aan. Vergeten. En ze hebben hier nergens dat je een bikini voor 50 cent kunt kopen? Nee. Nou, dat is jammer. En krijg je tasje gratis? Ja, die krijg ik gratis. Ja, daar komt het vandaan. Zie je? Ja. Oh. 50 cent toch? Nee, het zijn 1 euro per stuk en 2 voor 3 euro. Ja, de grapje af Jan. Ja, mensen, ik kreeg van mij nog een keer. Jan, die kan er wel van. Nou. Maar u was geïnteresseerd in mijn tweetie? Ja, ik was geïnteresseerd in uw tweetie, ja. En toen zei ik 1 euro. Ja, toen zei u 2 voor 3 euro, hè? Ja. Nou ja, dan kunnen ze van mij voor 3 voor 2 euro kopen. Volgens mij gaat het niet lang volhouden als wij er allebei zouden doen. Ben jij zo blut? Nou nee, ik heb heel veel geduld. En veel tweeties? En heel veel tweeties, ja, van mijn hondje. Hey, is het gezellig? Hier? Kei gezellig. Elk Want? Jaar. Ja, het weer is goed. En ja, de verkoop die kan eigenlijk iets beter. Maar ik vind het belangrijk dat het gezellig is. Mensen hebben ook een beetje natuurlijk de hand op de beurs, hè? Ja, je kunt wel merken dat er... Veel naar Griekenland gaat. Nou, dat weet ik niet. Ik heb nog niet veel mensen gesproken die naar Griekenland gaan. Maar mijn schoondochter is vanmorgen voor 2 maanden naar Costa Rica vertrokken. Dus alleen mijn zoon. Mijn zoon zit nou 2 maanden alleen, hè? En ondertussen staat u hier al haar spullen te verkopen. Zo ongeveer wel, ja. Ze weet er niks van, zeker? Nee, dat heb ik niet gezegd, hè? Nee, is maar goed ook. Ik zeg ook niet wat verdien. Vanuit een toch steeds drukker wordend Taxandriaplein hier in de Muntel. Gezellig evenement. Het is een hele organisatie. Natuurlijk met alle kramen en dingen die je wilt doen. Maar als je daar, je hoorde het al zeggen, op tijd mee begint in het jaar. Ik ga op tijd met een groepje bij elkaar, dan krijg je dit best wel van de grond. En dan wil de gemeente ook best wel meewerken. Dus heb je zo'n idee, ga alvast over 6 maanden... bij elkaar zitten, zodat je volgend jaar in de zomer ook in jouw wijk misschien zo'n leuk evenement kunt krijgen. Organiseren en vooral meemaken. Vooral doen. Mensen zelf doen. En dat vinden we leuk. Dit was het in ieder geval voor deze week voor de Hoort op met Jan. Daar heb je hem weer. Tot volgende week.